welkom op mijn Slow Stitching kanaal. Vandaag laat ik een steek zien die eigenlijk bij de meesten wel bekend is. De stiksteek. En dat is dit randje. En behalve die stiksteek laat ik ook nog een paar variaties zien. Versieringen die je kunt maken bij die stiksteek. En dat is in je borduurwerk heel leuk om te doen. Dan ga ik nu even laten zien hoe ik die stiksteek borduur. Ik ben hier naar boven gekomen met mijn draad. En ik steek mijn naald in de stof. En dan kom ik een klein stukje verder. Kom ik weer naar boven. Dat is dan de eerste steek. Kijk, nu ben ik hier boven gekomen en nu ga ik hier weer naar beneden. En dan een stukje verder kom ik weer omhoog. In hetzelfde gaatje waar je geëindigd bent, dan kom ik weer, ga ik naar beneden en een stukje verder weer omhoog. Dat is de stiksteek. En dat is een mooie rechte steek, die kun je voor van alles en nog wat gebruiken. En je kunt ook makkelijk in het rond mee borduren. Dus allerlei kanten kun je ermee op. Kijk. Zie je? Hier insteken. En een stukje verderop weer omhoog komen. Nu is dit een vrij grote steek. Je kunt hem ook veel kleiner maken. Maar het gaat erom dat je weet hoe die gemaakt wordt. Dat is die. Als ik nu dit randje laat zien, dan begin ik gewoon met het borduren van een stiksteek. Nu draai ik even mijn lapje om. En dan zo. Even een aantal steken. Dan kun je goed zien hoe ik die versiering heb geborduurd. Nu heb ik dus een rijtje stiksteken. En nu ga ik met een volgende kleur laten zien hoe je deze versiering borduurt. Dan kom ik omhoog met mijn draad. En nu steek ik onder de eerste steek door. Zo. En nu ga ik onder de tweede stiksteek door naar boven. En nu ga ik onder de vorige stiksteek weer naar beneden. Dus dan ga je onderdoor. En dan onder de volgende stiksteek ga je weer naar boven. Je steekt niet in de stof, alleen maar onder de steek door. En dan onder de vorige steek steek je weer onder de steek door. Kijk, dan krijg je dit. Dus onder de volgende stiksteek door. En dan weer terug naar de vorige, de onderdoor steken. Niet te strak aantrekken, want dan wordt het niet mooi. Onder je steek doorsteken.
En dan onder de vorige steek. En dan zorg dat je dus over die lus heen gaat met je draad. En dat is eigenlijk alles. Maar wel een heel leuk effect. En wil mijn schaar ook nog meedoen. Zo. Een hele makkelijke steek. En toch heel erg decoratief. Kijk, en dan kun je hem nog een klein beetje recht trekken, zeg maar. Als je dat mooi vindt. Zo. Kijk, dat is de omslingersteek. Kijk, deze steek, die borduur je tussen 2 rijen stiksteken in. En dan ga ik nu even die stiksteken borduren. Kijk, nu ga ik een tweede rij stiksteekjes maken. En nu begin ik halverwege, zeg maar, de tweede steek. Want hier begint de tweede steek en hier eindigt die. En dan hier halverwege. En dan ook halverwege de volgende steek. En dat doe je bij de volgende stiksteken. Doe je dat ook. Want dan staan ze niet recht tegenover elkaar. En dat is wel belangrijk als je deze siersteek maakt. Dat ze niet echt recht tegenover elkaar staan. Dan kun je deze steek makkelijker borduren. Kijk, ik heb nou nog maar een heel klein draadje. Maar dat komt omdat ik hem er net heb afgeknipt. Maar dat geeft niet. Zo. Kijk, nu begint elke stiksteek halverwege een vorige stiksteek en hij eindigt ook halverwege een volgende stiksteek. Kijk, nu ga ik verder met een andere kleur, want dan kun je het beter zien. Zo, dan ga ik onder een steek door. Even een draadje trekken. En nu steek je onder de tweede steek door. En dan onder de eerste steek. En nu steek je weer hierboven onder een steek door. En dan ook weer eronder door. En nu onder de volgende steek. En weer onder de vorige steek. Kijk, en de krijs aan. En dan ga je weer naar de volgende steek. De steek je onder door. En dan weer terug onder de vorige steek door.
En dan onder de volgende steek door. Kijk, dan krijg je zo een heel leuk randje. Helemaal niet moeilijk, maar wel heel decoratief. Onder de vorige steek, volgende en nu onder de vorige steek door. Net zeg maar rond het einde van de ene steek en het begin van de andere steek, daar ga je dus eigenlijk telkens omheen. Zo. En dit was dan de tweede variatie. Zo. Kijk. Bedankt voor het kijken en graag tot de volgende keer.